nog even naar de kant. De boel is ook gaat fantastisch. 2 4 bekalen goed terug. Ja, proost. We houden vaart. Een goede vaart, hè? Goeie vaart. Rustig aan. Rechterzand hebben we de zeldzame zeker. Pak nou. Ik jou even in een demonstratie en dan met het zelf maar proberen. 3 in 3 en de roer in de roer. Dit is heel spannend. Ja, daar gaat hij al. Ja. Ja, ik vind hem wel breed, hè? Wat vind je hem ervan? Zullen het wat zitten? Nou ja, ik heb nooit een uitdaging erbij. Kom maar. Helemaal bovenin. Nooit naast dit. Ik ga dit wel. Dikkie. Kom maar daar. Kom maar daar. Heb jij dit wel? Oké, dan ben ik ervoor. Nou wil ik het. Ja, 1, 2. Vingers binnen. Hand binnen. Ja, hand binnen dragen. Dit is ontspanning dit. Wie het niet werkt maar. Komt ook nog wel wat drank bij Shannon. Ja, we moeten gewoon, ja, de meesten vinden het leuk, vinden het gezellig. En Dan ben je toch- wat dat is de- dichter bij de natuur. Ja, dat hoor helemaal, hè? dik.